Nou, dan zetten we even de rolmater belangs hoor. Nou, dan meer ik boven van stak al, hè. Nou, dan komt het precies op 63 uit. 63? Ja. Ik vind een hele prestatie van zo'n plant. Dat er hier of zomer eigenlijk, ja, die zijn aangegroeid. Dat is, Dus je binnen wel gedutskop? ja, eigenlijk wel wat. Nou ja, ik groeide steeds met roden en nou ja, dus hier maar alles te zien van. En de oude krant op Friesland die had dan wel eens de heeste zenuwblom of zo. Nou ja, daar komen we dus neer uit gewaar worden. Maar je wil eigenlijk wel even een wedstrijd mee doen, man? Nou, als je er gewoon, zeg maar, ja, een aardig ietsje zeg maar. Je bent op zoek naar je erkenning? Nou, ze de zenuwblom hetzelfde aan, hè? En dan worden hier, als hij het in de krant, en dan hier de heeste zenuwblom dan hier. Nou, dan kan het wat te praten. Ja, je een keer een grutten en dan is er niks. Nee, een beetje sneu, hè? Ja. Nou, misschien kunnen we wel een heer zenuwblomcompetitie beginnen. Nou ja, waar weet. Ja, de heer Sinneblom-competitie. Nou, jongens van hier, ik ga een zenuwblom van 3,60 meter. Ik zou zeggen, waar het een grotere zenuwblom had dan ik, die moet hem maar even melden. Jo, je het goed. De heer Sinneblom-competitie. Mail of belly naar Omroep Friesland. En maak je kans op een fantastisch heer prijzenpakket. Doch mooi. Ja, doe mij.